Hallo allemaal, in deze video unbox ik de Onda S Ras. En hier op de verpakking zien we veel kalgon en het zegt sweet and gummy inside. Ik twijfel dat er wat zoet in zit. Ik weet wat er zoet is en dat is Boxer zelf. Dat is wel een zoete print, nee? Kijk, ten eerste zoete kleuren, maar ook een heel leuke print. Ik heb al mijn favorieten gevonden en dat is een heel verdrietige toesje. Dat is ook grappig. Een beetje. Ik denk een beetje aan Shaq chocoladefabriek als ik op die print kijk. Chocolate must be untouched by human hands. En er is ook een boze kalgon. Weet je, verdrietige toetje, boze kalgon. Ja, Shaq chocoladefabriek. Daar krijg ik een vibe van. Anyways, vind je dat een leuk cadeau voor jezelf of je vriend of wie dan ook? Je kan altijd abonneren, dat kost 10 euro per maand en dan krijg je elke maand een nieuw printje. Bedankt voor het kijken en ik wens je een mooie dag of nacht. Doei!